Heren tegen de plank. De steile startheuvel. Shane Pereira. Erik van der Wiel. Kiem van den Dijssel. Kevin Elbers. Liek Schepers. Koen van der Wijst. Roy Baks. En natuurlijk Denzel Vakkers. Baks en Vakkers aan de binnenkant, Baks en Vakkers aan de binnenkant, maar er komt een mannetje aan de buitenkant ook heel wat de voet zetten. En is dat Nick Schepers, maar Baks gaat het doen hoor. Baks als eerste de bocht te duiken, maar het zit nog vlak bij elkaar. Het zit heel vlak bij elkaar, maar daar komt Van der Wijst ook nog tussen. Nick Schepers, dat zijn de snelle mannen. En waar is Denzel Vakkers dan? Vakkers, daar komt hij op hoor. Komt hij aan de buitenkant naar voren te zitten. Zat er een beetje in de alleen bij de startpositie, gaat er komen naar van 3 naar 2. Dat wil hij tenminste. Maar er zit nog een mannetje voor, Koen van der Wijst. En die zat ervoor, want hij is gezien. Vakkers, hij komt naar voren toe zetten. Van der Wijst daar weer vlak achter. En die andere man Schepers daar weer achter. Maar de winst, ja die gaat naar Roy Baks. Hij is er klaar voor morgen. Nu de Promo Cup. En morgen, dat weten we aan het einde van dit weekend.